Horst van de nacht? Ja. Ja, vind ik heerlijk. Ja. Wat is dat? Ja, ik weet niet, het is een bepaalde sfeer. Meesten zijn oors. Humeur is vaak oors in de nacht. Ja, meesten zijn relaxed. Ik ben Sylvia Hogeveen, ik ben 54 hier, ik woon in Drachten en ik werk in nachtdienst bij Serenlo in Ljouwer. We zijn hier in een woonvorm van mensen met niet aangeboren hersenletsel. Er zijn wat bewoners die een spierziekte hebben, terug wat ze hersenletsel hebben. Mensen met epilepsie, hersentumoren, hersenbloedingen, terug een ongeluk. En dit is dus een begeleide woonvorm? Ja, ja. Dan kijk ik even bij Mike. Wat kan ik voor je doen? Niks? Dat is een valse pieper? Lekker slapen, jongen. Wel rusten. Mensen op deze afdeling lezen vaak aan de beademing en die moet soms geholpen worden met uitzoeken of hoestmachines of verlijnen worden, want dat kennen ze zelf net op eigen kracht. En daar helpen wij dan bij. Hey Wieberen, ik kom zo bij die. Goeie Joen. Hoe vies het als Sylvia bij die komt? Ja, mooi. Gezellig. Binnen alle nachtzusters wel gezellig? Ja, ja. Ja, ja. Ieder is soms wel wat gezelliger dan de andere, maar dat was toch altijd. Was een gaasje? Maar heeft nachts vaak hulp nodig? Dat verschilt per nacht. De ene nacht is in 5 uur, de andere nacht wel 10. 15 uur, dat verschilt wel. Kan ik verder naar wat verder doen? Nee, echt. Zo? Nou, zoek die straks wel weg. Hoe is het voor jou om nachts te werken? Ja, prima. Ik ken dat prima. Ja, ik sliep heel goed door die. Ik heb mijn been groot, dus die houden rekening met mijn ritme, zeg maar. Ja, het gaat helemaal goed. Want het ritme is inderdaad helemaal Ja, helemaal omdraaid. Ja. goede kop. Ja. Nee, maar ik draai daar prima op.